En verder gaat onze wandeling en wel naar de Bosscherheide. Het vormt een landschappelijke eenheid met andere gebieden binnen het Nationaal Park, de Maasduinen. Het geheel leent zich uitstekend voor wandelingen door het gevarieerde heide- en boslandschap. Nederlanders zingen zo braaf o dennenboom, als ze een kerstboom bedoelen. Maar een kerstboom is een spar. En dat komt omdat het Duitse nummer o Tannenbaum vertaald moest worden. En toch is het heel makkelijk te onthouden wat nou een den is en wat een spar is. Een den, met de D, heeft alle naalden bij elkaar. 2 naalden bij elkaar, dus duo. De spar heeft de S, die heeft zijn naalden altijd los staan. Spar, solo, den, duo. En de derde naaldhoutsoort die ik u wil laten zien is een bijzondere, want die laat zijn naalden in de winter vallen. Dat is de larix en die heeft de naalden in een busseltje bij elkaar staan. Dat is ook weer een ezelsbruggetje. Het zijn er veel, dat is legio in het Latijn en dat betekent legio larix. Zo is dat dus makkelijk te onthouden. De kuifmees kom je vrijwel altijd in naaldbossen tegen, bij voorkeur in een oud grove dennenbos. De jongen worden gevoed met insecten. Meestal zijn er 5 of 6 jongen. Op het stuifzand van de Bosscherheide zijn meer dan 20 soorten korstmossen gevonden. Een paardje boompiepers voor de jongen met insecten. Ze nestelen op de grond tussen graspollen of heide. Meestal zijn er 4 of 5 jongen. Ook te zien op de Bosscherheide de grote mierenbulten van de rode bosmieren. Vaak langs de zuidzijde van een bosrand. Daar profiteren deze koudbloedige dieren het meest van de zon. Dat is nou zo aardig tijdens zo'n wandeling. Hè? Dan kom je soms ineens dingen tegen. Nou, het is een gelukstreffer. Ik heb hier de holletjes van een mierenleeuw. En die ziet u hier onder mij in dit stijlrandje. Dat is nou net de plek waar die altijd zitten. Een mierenleeuw is een insect en het larf daarvan zit onder de grond. En die zit er als een monster te wachten totdat er een mier in dat kuiltje valt. Die beweegt, maar helaas wam en de mierenleeuw heeft hem te pakken. Bunzings kunnen vrijwel overal voorkomen, maar als je ze ziet is dat een buitenkantje. Ze zijn vooral 's nachts actief, maar de jongen komen ook wel eens overdag uit het hol. Een houtstapel of takken in het bos zijn niet alleen gunstig voor bunzings, maar ook voor andere diersoorten. En hiermee eindigt onze wandeling die ons bracht door een fraai gedeelte van de Maasduinen.